Ben jij een gedupeerde van de toeslagenaffaire, ouder, kind of ex-partner? Ga dan naar stichtingherstel.nl. Herstel met dubbel L. Met Stichting Herstel kom je er wel. Mr. Pepper Finger. Kijkers, ik heet u van harte welkom. Vandaag is dus de rechtszaak van de inheemsen die al jarenlang vechten voor een stuk grond. Kijkers, ik ben momenteel te Palmentuin waar dit dus nu gaande is. We zijn bezig met het bidden rituelen alvorens zij dus verder gaan met alles. Kijkers, de rechtszaak is momenteel gaande. Het is om 9 uur begonnen. We zijn nu dus 9:15 aan het gaan. Deze mensen mogen dus niet gaan. Ze zijn hier voor hun rituelen om te bidden dat alles goed afloopt.
We verklaren plek is een heilige plek vanaf today. No be moksi na ngayon kulturo. No be sakto yung foto kita. Sakto yung foto. Kapag sakto yung foto, sakto yung ruto din. Sabi, natigit not you. Madadali. Sumabedali. Bisa kayo ulit makapitin kong sumawang sabi. Sumawa ko sila. Iwanin ko ron na rin. Ito na boss ko po gwen yan. Ito na bari. Step. Mamasranan. Makaside. Hindi mo na raw na dyan. Ikalusin ko. Kunin ko. Tinawin. Panak si Beth. Itiswabot ka po. Nahoran din si Roti. Tratabot ko. Nagsisabi. Pawesar. Istresi gomoro sara. Ala de kondre bos ko po. Dempo. De kaliri po no. De brada po no. De dape. Awi. Sastara manak den. Bisa kita karakter kena po. Sabi. Tak kena pipi kondre. Bisa sabi. Takut kenapa? Kenapa bakal dia? Ente besabi. Kau bersih sini. Amanda Sanda Wanda besabi. Ada sakit yang kenapa? Kita pergi sendiri. Sendiri ala dia. Datuan kaki langsam sinker ayo saya gini gerancani hidung ponja kau as aku kau doroja meski de ading sa abos ko sa edwe inanaki. Kijkers, en hier staan wij ook met een inheemse broeder van ons, die ook heeft uit te leggen hoe dit alles heeft voortgedaan. Van Akon so Faratak, waar rechtszaak moest maken de man, zodat de man kan libie vrij. Vaka mi brada. Ai, mi dara. Ja. Ik kan vertellen hoe va ade, van Asani a verhaal go vanaf begin tot eind, dat heeft geleid dat jullie hier zijn vandaag. Nou, ik ben blij dat ik even de gelegenheid krijg om tenminste wat ik allemaal weet naar voren kan brengen. Toch? Atori de zo. Toch? Wij als inheemse waren als eerste hier. Toch? Dus dat wil zeggen, wij hebben een soort van voorouderlijke recht. Toch? En dat willen
we willen graag dat de andere bevolkingsgroepen dat ook meenemen. Weet je, wij willen niet het geheel grondgebied Suriname hebben. Wij willen wel dat men ons bij onze grondgebieden respecteert, toch? Want je moet weten van dat unulik ingi toch, unu elibi van natuur. Maar aan elkaar komt zo dat nazaten van andere bevolkingsgroepen die hier zijn gekomen, dat de man dat nou eigen overheers unu. Ze gebruiken wetten om ons te onderdrukken, toch? Want if you look nou de situatie, de ingisma in de dorp, dat is mij libi voor onti visie dan een prani. Maar terwijl we gaan in de busi, dan weet je dat grenzen geeft aan pe unu no mango. Je hebt toch een gozoek visie, niets anders op een onti, maar ik kon naar een bigigong naar untapo, toch? Het hindert ons in onze belevenis van onze cultuur, in onze voortbestaan als inheemse. Want hoe je het keert of draait, de inheemse leeft van de natuur. De inheemse is een natuurmens. Toch? Dus dat soort zaken spelen bij ons. Dat ons pijn doet. Weet u? En ik ga een kleine inleiding geven wat wij als inheemse aanhouden. Toch? Op 10 januari 1868 toch, heeft de alliantie van inheemsen, toch, de Waro's, de Caraiben, de Arawakan, toch, onder leiding van Arabari, Kaichushi en Priari, hebben strijd gevoerd omdat ze dan ook onderdrukking ondervonden van de toenmalige koloniale heersers, de blanken vanuit Nederland. Toch? Ze hebben strijd gevoerd en hebben Sommelsdijk gevangen kunnen nemen. Toch? Nou, ze zijn dan akkoord gekomen, want ze wilden die man niet gaan vermoorden. En ze zijn tot een compromis gekomen van, kijk nou, hieruit gaat een akkoord voortvloeien. Dus in die akkoord stond van dat wij als inheemsen over ons grondgebied mogen beheersdaden uitvoeren. Dus een soort van zelfbeschikking. Dus we hadden een soort van zelfbeschikkingsrecht. Toch? En dat heeft stand gehouden tot in 1975. Waarom 1975? Omdat in 1975 de toenmalige koloniale heersers het land hadden overgedragen aan nazaten van slaven en contractarbeiders. We hadden toen een paar DNA-leden, statenlid, waaronder Nolde Subitana. En die had toen aangegeven van dat het land eigenlijk symbolisch overgedragen moest worden aan de inheemsen, zodat ze het dan konden het dan weer overdragen aan de rest van de bevolking. Toch? Maar iets dat niet in de geschiedenis wordt weergegeven, is dat toen Henk Aaron Nolde Subitana had geschoffeerd door te zeggen, wie is die domstomme Indiaan om uit te krijgen dat ze het land symbolisch in handen moesten krijgen. Toch? Toen heeft Nolde Subitana gezegd van, eens zullen mijn kinderen geschoold zijn en in opstand komen, want dit gaat ons in onze voortbestaan hinderen, weet u. En die tijd is nu, want vanaf 1975 hebben we gezien van dat men steeds weer wetten toepast om ons van ons woongebied weg te drijven. Toch? En kijk nu wat er allemaal gebeurt. Aantal concessies zijn uitgegeven. En wij kunnen niet meer gaan vissen Unamango Ontimoro. En dat beperkt ons, het doet ons pijn. Toch? En als ik zo luister naar de verhalen binnen de gemeenschap, is men bereid strijd te voeren. Want je kier uno en dat uno lukt met leden ogen aan van je kier uno. Sta je toch?
Maar de Indiaan is geen oorlog, dat ze graag oorlog voeren. Ze zijn een vredelievend volk, toch? Dus door water bij de wijn te doen, door de machtshebbers, kan dit verholpen worden, een oplossing kan komen. Maar als je tak de man doet dat niet, omdat weet je wat er speelt. Men is gewoon uit op de grondstoffen van het gebied, dat hun alleen ten voordele komt. Waarom kunnen ze niet bij de mensen komen en zeggen van kijk nou, laten we werken op basis van een win-win situatie. Mi euro kasadi, you even toe. Maar we zien niets terug in de dorpen. Scholing is er niet daar. Geen goede gezondheidszorg. De wegen zijn niet goed begaanbaar. Er is geen vervoer om in de stad te komen. Weet je? En als eerste bevolking van Suriname denk ik dat wij wel recht daarop hebben. Toch? Maar de mannen denken dat wat wij allemaal zien toch, is dat ze steeds weer daar gaan zitten om zichzelf en hun vriendenkring en hun familie te verrijken. En de rest van de bevolking pinaar. Toch? En de Inge viering mogen voeren. En zo ook de Maron Brada. Toch? Misschien dat kwam toen Maron de ena van de Adena, de Madena, en regeer mag nodig. Maar de mannen doen niks, die de man drapen. Ja toch? Je sabi toch, daarom met die man like Brunsi, man like Sani, Abok, coalitie. Toch? Uduan san die de mara. Im sabi tak na unu bigisma, pang yu bigisma op. Dat zij de yu normaal lang aan anugi unu no de. Look om goed concessie abi. Toch? Je verreikis reiki. Maar over grote deel je vieren. En at chiboni sa je koprat gi unore. En wat dat jara man. Sa ito. Want dat uneshi next door di unu. Want unu ay viering en al binnenland. Isa ito. Dus daarom met take unu. Dat kuro ko chuti na ons reiki. Sana na een mooie gemeenschap. Toch? Het bestaat uit vele bevolkingsgroepen. Het is kleurrijk. Zij doen ook alibi chuti na umakandra. Spanning na de. Na door ieder zijn deel te geven, gelijke kansen te geven, ga je zien van dat we een vredelievend en welvarend land kunnen worden. Toch? Dus bij deze zou ik willen zeggen, doen jullie water bij de wijn. Ik hoor want tu brada fu no de. De man no misdadiger er. Toch? De man fit gide leti. Omdat de meisje tak no de mij fuck up. Toch? En nou die de mij fuck up. De maatje al met leden ogen. De mij vindt die de toekomstige generaties. Weet je? En die de naar rechts zitten, ik hoop dat u lust de man. Want if u nou lust de man, sami sabi. Maar ingin net takeren. Maar het is aan opzetten, de omgo terug takeren wat jullie ons allemaal aandoen. Toch? Dus bij deze zou ik willen zeggen, knopen jullie dit goed in jullie oren. Toch? En dan kunnen we gaan voor een vreedzaam Suriname. Bij deze dank en Miloboom, Lexanama. Ciao. Kijkers, dat nou Ingi Bradaf Unu sabi apwa gesprek en u hoort het, ze hopen ook allemaal dat het rechtszaak dus goed verloopt. Ze zijn nog bezig momenteel te Palmentuin met hun rituelen. Dus wij wachten nog eventjes op de resultaten. We zijn nog dus eventjes nog aan het wachten op de resultaten. Ik laat u even wijzen hoe het momenteel is te Palmentuin. We hebben hier ook de heer Pakito met wie we straks een interview zullen afnemen. Kijkers, momenteel ben ik nog te Palmentuin. De mensen zijn nog niet uit de rechtszaak. Het is nog steeds gaande. Ik groet hierbij natuurlijk wanneer er nieuwe informaties binnenkomen. Maak ik weer dus dan een andere opname daarvan. Maar kijkers, tot zover wil ik zeggen dankjewel voor het kijken. En ik wens u een fijne dag verder. Christel Akpat van Kulturu TV. Vergeet jullie niet te abonneren en te liken. Dankjewel. Zorgen moet je doen
niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Una de Westranamang, vaderland, Suriname is je vaderland. Suriname altijd dichtbij, je sapt toch? In Meati, Srana. Suriname altijd dichtbij, je sapt toch? In Meati, Srana. Blijf Suriname, misa fetigi mama Srana. Was de eer van de vader, vaderland. Suriname is mijn vaderland, vaderland. www.kulturu.com for the generation them.